Marina van der Velde is er klaar voor. De 24-jarige Brunsumse doet mee aan de finale van Miss Beauty of Limburg. 2 dagen voor die finale moet er nog even aan het lichaam gewerkt worden. Wij helpen Marina vooral om er klaar te stomen voor de finale van aanstaande vrijdag. Waar waren het hele traject natuurlijk geholpen om in shape te blijven. En voor vrijdag zetten we nu de laatste puntjes op de i, zodat ze zo fit mogelijk daar verschijnt. Hoe doe je dat? Wij doen dat door middel van verschillende oefeningen waarbij we spiergroepen aanspreken over het gehele lichaam. Maar daarbij komen ook nog een aantal romstabiliteit oefeningen kijken. En zo hopen we haar zo compleet mogelijk naar die finale toe te helpen. Na Miss Limburg kan het traject via Miss Nederland leiden naar Miss Earth of zelfs Miss Intercontinental. Miss Earth is meer zeg maar voor de aarde, het verbeteren. Het gaat over problemen die ook in het nieuws terecht zijn. Dus het is vooral om de wereld te verbeteren, het milieu, de aarde. Dus eigenlijk wat je zegt, Miss Earth, dat is het eigenlijk wel. En Miss Intercontinental is net iets meer glamour, iets meer personality. Dat iemand een kamer binnenkomt en je meteen denkt, dat is Miss Intercontinental. Ja. Wat zou je het liefste worden van die twee? Ik vind het heel moeilijk. Ik heb er heel lang over nagedacht. En we hebben het ook met de organisatie natuurlijk goed over gehad en besproken wat nou bij je past en zo. Maar ik kan me eigenlijk in allebei wel heel goed vinden. Want ik ben heel veel bezig met het nieuws. Ik zou heel graag iets willen betekenen voor de wereld. Maar aan de andere kant ben ik ook een super gezellige persoon. Dus het is wel zo dat als ik ergens ben, dat ik heel sociaal en gezellig ben. En dat past natuurlijk weer ook heel goed bij Miss Intercontinental. Wat is het voor een type eigenlijk? Een heel enthousiast en open meisje. Heel veel inzet om het hoogst mogelijk te willen bereiken. Dus ze wil het beste uit zichzelf naar boven halen. En daar heeft ze alles voor over. Tijdens dit hele misverkiezingstraject zetten de deelnemende dames zich ook in voor het goede doel. Wij zetten ons met Miss Beauty of Limburg en Miss Beauty of the Netherlands in voor de Linda Foundation. Dat is een goed doel dat zich inzet voor gezinnen in Nederland die het financieel wat moeilijker hebben. Ik vind het wel een heel mooi en inspirerend doel. Het geld dat ik inzamel en eigenlijk alle finalisten van Limburg inzamel, gaat ook gewoon direct naar de gezinnen in Limburg. Dus dat is wel een extra motivatie om me er goed voor in te zetten en ook voor mensen om te doneren. Het geld wordt niet direct naar de gezinnen gegeven. Het zijn echt gezinnen die bij de gemeente ook echt geregistreerd staan, die het ook echt nodig hebben. En het geld wordt dan omgezet in cadeaubonnen voor bijvoorbeeld naar de supermarkt te kunnen gaan of inderdaad te kunnen gaan sporten, want niet iedereen kan het natuurlijk betalen. Eigenlijk zijn de missen van tegenwoordig ook een beetje wereldverbeteraars. Ja, tuurlijk. Missen zijn niet meer alleen maar mooi zijn. Kijk, de bikinironde is natuurlijk superleuk. Dat hoort er bij ons gewoon bij. Maar we proberen toch wat te betekenen voor de maatschappij. En het is echt niet zo dat ik een dom blondje ben wat gewoon maar eventjes op het podium staat. Mensen kunnen nog stemmen op jou, en nog 1 dag. Ja, er kan nog 1 dag gestemd worden, tot en met morgen. Ik sta nu op zich wel redelijk in het midden, maar het is natuurlijk leuker als ik nog wat extra stemmen erbij krijg. Dat kan door te sms'en naar 3010 en dan Pol Limburg Marina. Veel succes. Dank u wel.